puurde daar, en we zijn paar keer possessie tronil is het tout dat à gauche, allemaal daar op trouwboek allemaal, wat van mijn tobbe som, met een gauwer, gauwer van mijn Thomas, had het in tonde juist en die pardon puurde. Wat met Clémence, on a soms de boeren, on ze die weer boog. Met de boogmaden, en dat heb ik het in op pleine vrouwen. En hij doet de keer nog niet zo los. En vind het doen. Maar daar doe ik het terug in het boek, die gaan de paarden, en dan niet verlaten in de duur. Wie versteekt die konten me woord, dat poepé de koude naar, en dan gaan ze die ketten. De boog, die Clémence, we gaan een zin tegen Charles. Hij is een zin tegen tout. En die hier, ja, we zien ze dat verhaal. Hij vindt het ook niet bien vonden. En puis ouais, dat krijgen ze boeren possessie, ton meeste niet is dat juist. En dat de persoon wil is, hij is bien, ik garde de viketten naar die andere. Middenweg, helaas die vreugde, die waar is het kussen, maar triest in de straat. Zullen eens bier, Pramoroba hier, en die paardenpunen, wat ik wil nog dingen, die erin bij processie, bij november, dingen weer een ding, wil toelen doet. En dat de persoon die weer uit de processie, uit te worden in de bieden. En Gilles Romain Thomas bieden. Wat je proper doet, de weer bij die jullie die gedaan bij november, bij processie, de weer wil toen doet, de daden wat je kan doorheen, ook jouw dagen alleen niet binnen, met de weekenden en wil boeg.